Sokke stjen, als die praten kon, die zou nu zijn soort vertellen kennen. Ze winnen er al lang voor de stoof, ik er win. En ze zal er ik nog wel wezen, als wij er al lang niet meer binnen. Oh, tenminste zeker, want deze kerk, de Martini-kerk in Bolsert, is meer dan 500 jaar oud. 20 jaar hebben ze erom gebouwd en in 1466 weer klaar. Duizend verhalen kunnen we deze kerken vertellen. Maar wij vertellen u het verhaal van deze man. Gisbert Japiks. Het is dit hier krek 400 jaar dat er hier in Bolsert binnen waat. Het is nu 2003. Dan weer dat 1603. Gisbert Japiks nou bij deze kerken te krijgen. Hij was squalmaster hier in Bolsert. En squalmasters die verdienen net zo volle in die tijd dat ze die er altijd wat naast om wat bij te verdienen. Ze winnen bijvoorbeeld de tuinman van de dominee. En dan horen die weer een kloklieder, deergraver. Gisbert Japiks die wie vast jonger. Hier, in deze kerken. De waard in die tijd nog net in het Hollands of in het Fries gezongen, maar in het Latijn. Nou, dat kon net iedereen vanzelfs. En daarom water vastzongen. Terug dat baantje hier in Tjerken is Gisbert Japiks net zo verneemd worden dat er hier een tankstien hamast. Gisbert Japiks wie vooral dichter. En net Samarien. Simon Abbas Gabama is mijn naam. Gisbert Japiks wie mijn vriend. Zo, ik schreeuw de geschiedenis van Ljouwert en van Friesland en zo kwam ik in contact met Gisbert. We schreeuwden elkaar brieven in het Friesk. En ik stuurde hem regelmatig boeken. En we praten met elkaar over de Friese taal en over de dichters van die tijd. Joost van der Vondel, Constantijn Huygens, Pieter Cornelis Hoofd en nog volle meer. Gisbert Japiks die wie een squalmaster. Maar hij wie nog volle meer dichter. En de eerste dichter die stond lange tijd in het Fries dichten. In dit huis is de liedste Gisbert Japiks binnen, in 1603. Gisbert zijn heid die wie nogal wat vernaam hier in Bolsert. Hoe vernaam, dat zak die shell letten. Die kant op. Bolsert wie aan het eind van de 16e eeuw een lidsstadje.
Het lijkt midden in de grijden. Er waard handelen in boter, graan en orenboerenproducten. Dat badde in de waag, dat alles afwoegen en verkocht waard. Haast elke stad hier zijn waag. Dit is de waag van Ljouwert. Al die producten waren dan vaak oer wetter naar orenplakken in Friesland vervierd. Net met auto's verzels, maar met een trekscooter. Hoe blietsbolzerd ik weer, het water de handel riek. Dat bolzerd door riek wie, dat kerst nog heel goed zien aan het stadhuis. Bij de bouw van dat stadhuis had de heid van Gisbert Japiks, Jacob Gisbert, zou ik dat doen met die naam, een hele belangrijke rol spelen. Hij zit in het stadsbestuur en hij had zelfs burgemeester per hier. Maar hij wie ik schrijnwerker, kistenmakker. En dan net zomaar een kistje in een kort timmeren, maar dat echte kunstige houtsnijwerk. Er zijn zelfs mensen die denken dat er het hele plan voor het stadhuis maken had. Dit opschrift, dat had ze hier op de achterkant van deze doorvoen. Jacob Gijsberts heeft dit kistenmakerswerk gemaakt en het stadhuis geïnventeerd anno 1615. Dus in het Iers 1615, zo oud is dit al. 1615, toen weer de Lietse Gisbert 12. Geïnventeerd betekent ontworpen. Dus uitvoeren, betocht. Nou weet men net heel zeker of dat gaat hoe dit houtsnijwerk alleen of hoe het hele stadhuis. Kunstig zijn door en joer. Nou koer dat wel in die tijd. De tijd van Gisbert Japiks van 1600 en 1700 nemen ze ook wel de Gouden Eeuw. Goud omdat het heel goed ging in Nederland. Amsterdam wie het middelpunt van die rijkdom. Er waren prachtige voorname huizen gebouwd. Zelfs dat mooie paleis op de Dam. En in de haven van Amsterdam wie het drok. Skippen die het naar Indië daar voeren en weer omkwamen met allerhande producten. Specerijen vooral. En die waren hier verkocht. En ook voor de kunsten wie het een gouden eeuw. Er waren verneemde schilders, lik als Rembrandt van Rijn. Hij schilderde dit wraad verneemde schilderij De Nachtwacht. En er waren bekende schruwers. Ja, die Joost van den Vondel begelieks. Maar ook voor Friesland weer er een gouden eeuw. Hielpen begelieks een havenstadje in Friesland waar het riek van de skipveert. Kist het nou nog zien onder de voorname huizen. En die bekende Hielper Kleen waren makken van lapkes uit Indië. De vrouwen van Hielpen kochten ze in Amsterdam. Het wie een rieke tijd. Maar er wie dochs ook een protte eer me meesken. Mevrouw, laat ik jou wat vreden.
Ik ren het leven van Gisbert Japicx hier wat naar en ik ben nu op zoek naar de Broerentjerke. Weet je wel waar die is? De Broerenkerk zoek je. Ja. Nou, dan kun je twee kanten om. Je kunt dus die kant om. Dus dan kom je nog langs de kapel waar hij vroeger lesgegeven had. Dat was een school. En dan ga je dus rechtsaf. En daar heeft hij nog gewoond. En dan ga je dus weer rechtsaf. En dan kom je dus bij een pleintje. En daar staat de Broerenkerk. Het is nog maar een ruïne. Maar het is een heel mooi ding om te zien. En je kunt ook die kant om. En dan ga je dus daar linksaf. Ja, dat is linksaf. Ik heb altijd moeite met rechts en links. Linksaf. En dan kom je ook weer bij dat pleintje. En dan zie je die Broerenkerk al staan aan je rechterhand. En dan ben je er dus. Nou, bedankt. Ja, nou, graag gedaan. En Oké. tot kijk. Doeg, Moentjen. Die vrouw Nieskrek, die praatte steeds Friesk. Dat wie in de tijd van Gisbert Japicx ook al zag. Er wie eens wat een strijd tussen de Frieske steden en het platteland. Op het platteland daar wennen de boeren. En in de stad de ambtenaren en de bestuurders en de handwerksleurs, zoals de kistenmakkers. Die stadsleur die zeggen eens wat del op die boeren en vooral op hun boerentaaltje. In de stad praten je Hollands. Of een mengsel van Hollands en Friesk, het Stadsfriesk. En dan win je wel wat meer vanzelf. Er zijn nou nog wel mensen die zo denken. Ja, Friesk. Maar de meeste bij leren heel nog geen Friesk op squallen. Als ze anders squallen gaan. De meeste bijen die het koen hielden dan het lezen of schrijven. Maar omdat Gisbert zijn ouders wel wat vernaam waren, zijn hij het de Skofke borgmaster west, stuurden ze Gisbert als jongen naar de Latijnse squallen. Deze. Maar ja, hij leerde daar geen Friesk. Nee, Latijn. Dat is slim. En Frans. Maar dichtje in het Friesk. Hoe doe je dat? Als er geen schreeuwtaal is. Ja, de meesten die praten het wel, maar hoe moet je het dan schreeuwen? Je de waard wel oer-Frieslands schreeuwen in het Hollands. Honderd hier waarom wie er wel in het Fries schreeuwen, maar ja, dat wie net beter lezen. Het is ingewikkeld. En doe, het Gisbert Japicx zelfs bedacht hoe de Frieske taal schreeuwen worden moest. Hij harke goed naar de meesten om hem heen. Hij kon zelfs praten. En zo maakte hij een nieuwe Frieske schreeuwtaal. Min het dat trillet mij, het is nin rooi. Min liefste wolbake, min zwietste wolbake, min wetste wolbake. Het beste mooi, het beste mooi. Ik viel on krullen, lief het mij dat. Min gouden ingeke, min gouden ingeke, min gouden ingeke. Du bist in het, du bist in het. O, het het doen vlucht mij bij de mineren troch. Ja, het rent doet mij nee, het jocht doet mij nee, het lied doet mij nee. Ook een vreugde van de brood, het jocht door de sterren. Grient de kroet en bloemen voort, meter van uw jaren. Hemel ligt dit al uw jocht, dit us dauw en mist ontjocht, dit us veld bemielet, ja, mij goud oestrielet. Dat vers dat ik Nieskrek zong, dat is nou zo'n gedicht van Gisbert Japicx in een nieuwe taal. Ja, voor u klinkt het natuurlijk alweer heel oud. Misschien kerst het net hier zou je verstaan. En als Gisbert zijn letters erbij just, dan wordt het alleen nog maar slimmer. Het vers gaat over de zinnen. En hieraan kerst heel goed zien dat Gisbert echt een dichter is, want hij houdt het heel tijd een oren namen. Hij neemt de zinnen vreugde van de vrouw, haatlucht oer de sterren en letter hemel eeg. En aan het eind zei er dat de zinnen het land bemielet.
Nou, bemielen, dat is een oud woord voor schilderd. De zinnen jouwt kleur aan het landschap voor u zeggen. Dit gedicht had er hier makken, bij Wietmassum. Daar had het zien hier squalmaster West. In Wietmassum stiet dit beeld van Master Giesbert. In 1635 is Giesbert Wrom hier in Bolzert. En een jaar later trouwt er met Seike Salves. Krekkers in Wietmassum werd hij hier squalmaster en vastjonger in de Sjerke. Maar hij wordt vooral dichter. Dichtje dat vindt er het Hildal squalmaster wezen, vindt hij eigenlijk net zo'n heel soort aan. Oh nee, hè, master is weer gek, zei ze de band. Had Giesbert weer eens inspiratie had en voor de klasse rent het dichtje. Giesbert en Seike krijgen 6 baan, maar dat gaat net zo goed. 2 daarvan worden net oud. Jacob wordt 2 jaar en Antje 3. En het wordt nog slimmer. In 1656 komt er een slimme besmettelijke ziekte over de stad. De pest. De pest. Ja. De zwarte deer, zo neemt ze die ziekte ik wel. Het was een ziekte die oorbracht werd door de rottenvlieg op meesken. Al een jaar in 1946 wie haast de kwart van de bevolking van Europa aan die ziekte stonden. En in 1956, de dravige ier voor Seike en Giesbert, storen in Nederland alleen nog al 64.000 mensen aan die ziekte. En ik, hun 3 baan, Aaltje, Jacob en Antje. Wie vreselijk. En het wordt nog slimmer. 10 jaar later komt de zwarte deer weer op Bolzert. En deze keer neemt er Giesbert en zijn vrouw mooi. Zegt hij 66 is dat. De enige zoon die op dat stuit nog leeft is Salves. Hij is dokter op Ameland. Hij komt naar Bolzert om zijn handen te verzorgen. Maar even later is hij het slachtoffer van de zwarte deer. Er had nog zo'n mooie oude kerk in Bolzert staan. De Broerenkerk, maar die is in 1980 afbaand. Lokken gaan ze die oude moorden staan laten. Giesbert's heid is in deze kerk begroeven. Sindsdien die mat je nog ergens wezen. Oké, hier ridder. Anno 1653, de 22e januari, sterft den eerzamen burgemeesteren en hier mist Jacob Giesberts hier begraven. En dit weer een typfout. Hast wie in alle gedichten van Giesbert Jabeks vergeten. Zo, als in je stoor aan de pest, dan wie alles wat er in het huis weer waard verbaand. Maar gelukkig wie de gedichten van Giesbert Jabeks onderbracht bij een vreun. Samuel van Haringhoekjetter, dat wie een uitjouwer. En hij had de gedichten van Giesbert Jabeks 2 jaar uit het versterren van Giesbert uitjong in dit boek. En het boek dat al die gedichten instaan,
Dat jit Frieske riemelerijen. Het bestaat uit 3 delen. Het eerste deel dat binnen leefde en wattelijke mingeldeuntjes. Dat binnen leeftijdsgedichten en andere wattelijke gedichten. En vaak zit erbij op hokkerwijze zijn gedicht zongenwerk in. Het tweede deel is gemeene of huismannenpeteer en andere katterijen. Dat beschrijft vaak ze duister lippen op het dorp, vaak maar een les. En het derde is het hemels harplood. Dat zijn psalmen die het Gisbert dichter had. De meesten had het dicht op het eind van zijn lippen. Doet er zoveel verdriet hier. Ja, spietig genoeg het Gisbert Jaapks het zelf net meer mooi maken dat dit prachtige boek uit jong was. Dit is een standbeeld van Gisbert Jaapks. Het is hier in 1966 deel zetten. Ze bedochten nu de 300ste stjedij van Gisbert. Er is nog wat om Gisbert Jaapks denken doet. De Gisbert Jaapks prijs. Elke jaar wordt hij uitreikt. Een Frieske schreeuwer die een heel mooi boek schreeuwen had, of meer dan één, die kan hem winnen. Gisbert Jaapks had misschien wel de grootste Frieske dichter west. Hij had zien litten dat het Friesk meer is als een boerentaaltje. Dat is de Biggeliks ook heel mooi gedichten in schreeuwenkest. Hij had van het Friesk een keunstaal maken. En hij had zeker een bouwer van de nieuwe Frieske taal. Door het jaren, grient de kroet en bloemen voort, mieter van uw jaren.